Ja, ja, een normale zomer als zelfs de grote Xavi van Barcelona jouw naam al noemt. Ja, hoe is dat? Ja, ik kan wel zeggen dat het niet leuk is, maar natuurlijk is dat leuk, weet je, als hij zoiets zegt. Dus ja, dat is wel het moment dat je ja, wel een soort van trots bent dat hij je kent in ieder geval. Ja, dat